Het wordt een prachtige dag. De zinnen weer flink bij de Kaam wat meer bewolking. De Kaam ik wat meer wind aanroenen met je. En dan viel het op een wind wat frisser aan. Maar verder is een prima dag. En deze week, het wordt haast simmer, letter van de week. Joen en vannacht 2 of 3 graden. Op een nijkans op frost aan de groen. Vrij helder waar, maar ik wel wat bewolking. En op Dailoon een graad of 5. De zuidwestenwind is zwak of matig, maar die wordt letter vrij krachtig in het kust- en waardgebied. En dan morgen. Een dag mooi zinnen, maar ik bewolking. En de temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen zo tussen de 13 en de 11 graden. De hegere temperaturen in het oosten, de 11 of 10 graden in de kustgebieden en op de Ardennen. Ja, de wind die is zo matig en tijdelijk krachtig was. Die tijdelijk krachtige wind in het waardgebied uit het westen waai. We zoeken vooruit naar een wijze, maar een temperatuur om bij de 13 of de 14 graden heen. Nog wel een protte bewolking, eerst mist en letter de zinnen erbij. Maar oerhast simmerbaar sprutsen, dan gaan we naar Tonsje en een vrijheid, maar een protte zinnen, temperaturen 17 of 18 graden. Ja, dan kunnen we boeten zitten en is het terras waar. En het wordt petit grien dit hier. We moeten morgen maar weer even in het baarsje.